Zowat 4.000 mensen gaan juist op het Oudehuis het Sjerkhof in Ljouwert zien hoe Nederland naar penalties verleert van Argentinië. De sfeer wie lange tijd goed onder de supporters, maar dat verloren naar de penaltyserie in grote teleurstelling. Het plein rond de vlug leeg. Het tal zwalkjongeren is in het noorden van Nederland de Aroen hier bot omheen gaan. Daardoor groeit het verlet aan crisisopvang, ook in Friesland. Dat binnen de conclusies in het Irosjoch van Sien, de organisatie voor opvang van dak- en thuislezen. De taanname van zwalkjongeren is het grootst in Greensland en Drenthe. Friesen rieden in Nederland het meest terug nadat ze skeer veroorzaken aan een stilstaande auto. Dat doet blijken uit een onderzoek van oerstapservice overstappen.nl. 12% van de Friesen riet terug. In de rest van Nederland leidt het percentage op 9%. Op vakantie zonder te weten wat je eindbestemming is. Het is het idee van de Friese ondernemer Raymond Kromsma uit Oudemarm. Via de internetsite Surprise Me kunnen mensen het avontuur aangaan. Nevens Kromsma wordt het een nieuwe populaire vorm van reizen. Jong kans op een paar buien, maar mogelijk een klap tonger. Het wordt vannacht goed 16 graden. Morgen zullen we de zinnen een soort zien en bloedt het elke dag droeg. De temperatuur ligt tussen de 23 en de 24 graden.